voor ik het begin. Ik heb er zo op, nee. Maar Jules gaan we vandaan bij ons. Because wij, ik het ik wil hem zeggen, die man komt, die man is een Messi-fan. En een Argentina-fan. Oh. Want met hem aanpakt, wil je. En nou was ik alleen zo. Diego, wat zei voor Messi in Argentina? Mijn bro, Laat ik gewoon weten waar we staan elkaar voor die podcast begint. right though. Messi is koud. In Argentina gaan die World Cup winnen. Oké. Nou weet je wat? No problem. No. Alle geloven zo, jij alles is Rico Argentina man. Alle koud. Alle koud was alle koud gezegd. Ja, I'm back. Dus gooi maar 2 goals in I'm back. Volgende game, back home. Oh my soul. So oké, jouw eerlijke opinie is, die game van Argentina en Egypt was een fair game geweest. Het was een fair game. Fair game. 100% een fair game. Oké. Je hebt gehoord van die Diego aflet. Diego is een Messi-fan en Argentina-fan. Ons gaat niet veranderd gaan. Ja, dat is fijn, dat is fijn. Die guy is bang, want hij weet. Maar ja, ik weet het, Os, kijk maar, wat je kan het in Engeland. Engeland daarbij is sterkste. Sterk team. Maar is Jude Bellingham, Harry Kane, alle spelen lot of goed experience samen. daar. Like, maar die ding is, die Argentina als een team wat fight tot die einde toe. Er is niet in Egypt. Zeg ik zo. That's resilience. Ik is soccer man. That's resilience daar. Like, dat is letterlijk, alle 2-0 achter op de 70ste minuut, 80ste minuut. 3 goals, 8 minuten. Dat is strategie. Ik moet zo graag uit gaan staan, Engeland me verloren, hè. Maar dan denk ik, nee man. Engeland van de Pieter kan staan om Argentina te winnen. Zo, ga je helemaal luisteren die en ik weet, het gaat een fair fight. Engeland gaan niet laten Argentina winnen. CNOVS, dat is al wat ik zie. Voor zijn podium misschien. Die op hierdie stadium met ik me zo different teams in my. Voor onze boys. Ja, maar je weet mens, my team is Valencia all the way. Valencia. Van is mijn naam, ja. Zo Spanje, maar ook zo ooit weer samen als Spanjaard. Yes, let's go. Spanje. Namen van uit Spanje. Ik was in Brazil geweest. Zeg nee man, ik supporter hier, maar dat het baat. Ik ga in Brazil geweest en ik support. Kom ik blij, we zijn in Spanje 1 keer. Hij was ik 2002 geweest dat ik overgegaan heb. Zo ik is Spanjaard. Nou, toen nou. Volle borst. Maar ja, nu waren die meisjes sterk op pad terug. Hij zei mijn coach volgen. Hij Maar weet je wat ik zo s'nachts vond, is dat van mij voelen, als man kijkt voor ons steeds. En voor ons, die Messi-fans, met die koude bait was de oren. Maar nou, die bait gaat nog steeds voeren, hoe kom aan? Kijk, als hij toen man was, moest obviously van het begin heen. Als over Ronaldo, over Messi. En ongelukkig was Ronaldo, het Messi van het voor me bijgegaan. Het was steeds niet goed. Maar like, in terms of like total footballing, voor mij, als ik het uit de voetbal perspectief. Ja, dan kijk je. Ik ga niet bias zien, ik ga niet bias. Ik is een Madrid-fan en ik is Ronaldo. Ik is oor. Maar als je praat van een complete voetballer, Messi. Paas, goed maar. Maar die coachplayer, ik kan niet CR7 met mij, ik kan niet. Ja, maar ja, ladies and gentlemen, we are back. Yes. Jullie zullen horen, ik had zo, mijn neus is beetje toe man. Mijn neus is beetje toe guys. Ik was een beetje verlof geweest. Hij wil maar in die straat. En zoals hij wil het wel hebben, nou gaat weg, nou moet ik ziek worden, verstaan? Ik nou ziek boek hadden zei nee, maar als hij bij je toevallig had, hij nou ziek wordt, dan wil hij helemaal weg. Weet je, we moeten in die straat wees. Ik moet in die straat wees. You of age. You of age. Wat schat je, hoe is ik? Diego? Jij zo early dat is. Diego? Ik schat om zo mooi worden. 29. Dank je guys, dank je. Ik ga niet mijn orde meer revealen, maar dat is na aan dit. Maar ja, ik had zo'n kleine kouwetje op gedaan. Ik had al een sigaret in de titel. Tjoh, maar boy, ik heb nou een kop. Dat is het. Maar nog eens een grip op zo'n kringen. Ik heb grip gehad, ik heb 2 weken terug. Was beter, joh. Was niet lekker. En wat is die ene remedie wat zei? Of wat als jouw go-to als je sigaret nou? Geen meer water. Geen meer water. Geen meer water. Met Jannen. Knoffel, zo. Knoffel, geen meer water. Ik hou van hij. Het werkt altijd, dat is goed voor je keel. Als je keel ziet, dat is zo. Het werkt altijd voor mij. So my keel is redelijk serieus man, daar is beetje is en zo aan te. Niet is toe maar, is alright. Nou, ze warm is nog die raad, geen maar water. Geen meer water. Wat is jouw raad? Met lemon.
As al met lemon stone nie. Met lemon Jy's stone. old school. Old Ek is school. very old school en jou desperate is die rooi desperate. Heb ik rooie. ons wel alles gedronken, hoor je lang. Net so, hy werk so bom. Gooi maar oma Dusbrin in. Jo, En hy bitter. werk go. En hy werk. Hy is bitter. Vandag wala man enige ding dokter 12, né? Maar hy het hulle gewaai remedies gebruik vir ons. True. So ja, guys, my stem is 'n bietjie af. Maar dan gaan we mee afzetten hier zo, zoals bij die week, ons moet week, mensen verwacht. Yes. Ons met die episode uitzet zoals het is zo. En ik ben zo dankbaar dat die eigen voor nou is uitgerekend, maar ik weet ooit op plan wel, ze kunnen wat, je gaat niet guys, nou 2 maanden. Yo. Stel van iets voor op de oorskant, Yes. dan is iets aan de zijkant, maar je altijd zo. Zie altijd zo. Maar weer. finally. Toen je me zei, Ja. nee, als vast is ik niet, is vast vandaag. Nee. So ja, guys, welkom bij episode 83 van die Vermakend Praat podcast. Een podcast waar jullie vermaken, waar ze lekker samen praat. In ons universum, nee, waar alles bij je lekker is. En vandaag, nee, ze lijkt zoals hij 80's agent. My detectives. Zij weet, nou, als die dame opdagen op een crime scene, die crime scene gaat er eens gaan opgelost worden. So my co-host aan die veel linkerkant is Marialda, a.k.a. Mas I. Welkom Mas I. Thank you guys. Als ik mag vragen, weet jou outfit geïnspireerd? Toepak, leren jacket, boots. I just felt like. Maar, Dat is wel cool, ne? zijn jullie cool, ja? Ik Zijn weet jullie zo cool? vol. Nice, maat. So, ja. So, als je lekker aantrekken vat, vang tips bij. En ja, zoals gezegd, dan ik producer, sick producer, maar ik is hier zo. Maisie. Very committed. Yes, Eending. altijd, Eending. dank je guys. En dan, je weet, ons in het tijd, nee, waar mensen bij het bang is om zeker goed te doen, verstaan. Nee, en vooral als jij ziet, die meisjes beweer links, dan gaan je bij je man mensen krijgen wat ze, oké, ik ga naar rechts, nee, maar man, die willen links gaan, nee. Nou, die volgende gast, ja, hij is iemand wat hij met die stroom gaat, nee. Als een positieve mensen, maar dat is fijn, je gaat hem haar inzien. Ja. Wat ik like van die gasten, hij is bij je proud date, a girl date, of wat noemen we dat? Nee, girl date. Haar werkende persoon. Een persoon wat bij je lief is om zijn opinie te geven. Kijk zijn video's, hij is bij je vocal op zijn opinies en ik like zo'n persoon wat staan op zijn ding verstaan. Dus ik zeg bij je, als die is daarbij, ik is bang om te praten van ik wil allemaal mijn likes. Ik wil deel wees, ja. Yes, ik wil iets zeggen wat allemaal gaan likes verstaan. En behalve dat, ik weet bij jezelf, ik kan niet likes als ik dat zeg, nee. Maar voor mij is die hij is Afrikaanse Chris Brown, verstaan? Hij sound, true. hij sound krijg je niet, guys. Ja. Ik weet ons Afrikaans R&B artists, nee. Maar wat die eigen brengt is iets different, wat bij je voor bang is, verstaan? Because hij bij je is bang om te, hij wil geclassify wordt met Amerika, niet, verstaan? Maar hij dan geaard of gemaster, dat hij Chris Brown en Afrikaans is. Zo welkom bij ons die eigen man, bij die Vermakend Praat podcast. Yes. Finally. Hoe gaat het vandaag bij jou? Goed, koppijn, maar het gaat goed met mij. Ach, is het? Dus heel alright. Ja, is alright. So ik zeg, ik is die flow, maar hij is fijn, dus kap aan. Alle vragen me nooit weer, hoe gaat het met jullie als ik kom hier? Yo, True, nee, is zo waar. Wauw. en soms die, Dank je dat jij dan. soms die gaan de man die de mouse, Very maar mindful. ik kijk gisteren die video van een player in die local room. Die waren allemaal celebrate en hij zei daar, verstaan. En niemand, toen is het like, ooit niemand achtergekomen, maar is oké niet. Het wijst je niet hoe ons in de tijd is wat niemand vat reg nou, niemand zoom in, of niemand ken jou zo goed om te zeggen, jij, die oude pikkie af. Of, en dit maakt het sad, want als ik nou kijk die amount of mensen wat hem nou post op Facebook en op alle social media platforms, was ik bekend like, nee, guys, we need to do better. Definitief. We really need to do better. Definitief. En dat is ook, sorry om te interrupt, van leggen, ons is die eigen, moet gezien worden, man. Laat ons nou zijn bloemen geven, zijn bloemen nou geven. Ik wil iets met je daar gebeuren, dan wil ons nou allemaal van posten staan en zo. Celebrate hem nou. Yes, we celebrate het nou die eigen, man. Dus ik kom wel graag in de podcast, because wij is een wiskundeskind en ik doe bij je goed in de muziek en we staan op een social media presence. Bij je talentvol, ja, bij je talentvol. Dank je. So, bij je dank je, man. Geen zo
Of van ik wil je mezelf bekend stellen, maar zo van een intro man. Dit voor de broader community op buiten kan verstaan. Dit is van een intro. Mijn naam is Diego, Diederik Zeker van Vredenburg, oorspronkelijk van Vredenburg. Born and bred Vredenburg, Westkustkind. Ik representeer Westkust met mijn muziek. Ik heb laatst jaar, februari maand, voor de eerste keer. Ik begon muziek maken sinds 2013. Nou, 2013 is daar iets gebeurd wat voor mij actually afgezet was. Mijn zuster verloor aan die dood. Maar daar muziek leek het nog waar van muziek. Zo ik het 2025 laatst jaar. Toen ik het TikTok ik heb zoals begonnen zingen op TikTok en zo. En toen die mensen het gelijk. Had hulle gezegd, maar je moet je songs maken goed. Maar ik was like, comfortable met het thema. Because ik was nee, ik kan van mijn voice. Voor die mensen. Want ik was een schaam, like letterlijk, ik heb bij je praat, nee. Maar ik was een bij je schaam. Je bent een praat bij. Ik weet. En daar is, ik dacht, als ik die fans mee kan. Kan weer. Ik was een bij je schaam, mensen. Hoor ik algemeen, maar ik kom met die coconut. Dus ik kom met zo wat ik wat de menen, zal ik maar True. En als ik wil nog eens zeggen, je weet hulle sê music is therapy. Definitief. En dat is jouw beste tool om, als je iemand verloren het, weg te raken muziek. En ik verstaan, je schrijft ook. Ik schrijf, ja. Maar ik is ook niet zoals jouw conventional poet schrijver. Ik doe R&B is like lifestyle type of vibes. So, zij zang wel inderdaad iets. Zij zang misschien nog niet club, of zij zang misschien bij je festival, of zij zang whatever. Maar like R&B, meestal gaan we wel liefde. Liefde in sexy klinkt. Yes, baie belangrijk. Liefde win altijd. Het was R&B. Het moet letterlijk sexy klinken. Zij kan niet nou hier komen. Zij nou R&B, nou trend zijn, dat is een keer. Verstaan wat ik bedoel? Zo. Nou, als je zegt dat ik hoor, maar wat ik bedoel is, ze moet kan, ze moet om te gaan balance, maar ik true, zo wordt die persoon pushen, nou. Dat is wie ik is. Dat is wie ik is. En apart van die muziek met sexual ik wil niet zeggen dat mensen op Amerika posen, maar ik wil die paard ook. Als je kijkt, ik wil hem graag op jou wijzen. Ik wil hem wijzen, maar ze tattoos, man. Hij lijkt, hij R&B uit. Hij is een R&B, yes. Hij zei dat. Zo, Diego, wat zal je zeggen, voor wie maak je muziek? Je hebt maar gezegd, R&B is sexy is voor die club. Maar voor wie maak je muziek? Wie is jouw audience? Voor wie takel jij? Hoe ik het zie, like, obviously, allemaal hebben different types of music wat ze like. Zij likes jouw type of music, ik like mijn type of music, Frank like zijn type of music. En like, ik resoneer meestal met R&B music. Ik heb het goed geraakt met verschillende R&B artists. Al die 2000s, ik is 96 geboren. So al die 2000s music guys, like de Chris Brown, jou Asha, Omari en alle die mannen, die 26 wat ik nou onlangs beginnen luisteren. So like R&B vibes. So ik maak songs voor die type kracht. Voor ons mensen. Ons mensen het goed geraakt man, because die plek waar ik goed geraakt, dat Hopland en Vredenburg. Ons allemaal het goed geraakt. Met die type muziek. Oos het ons gekend van Afrikaanse R&B en van oos het begon hij met die major plays, toen begon die major plays moest beginnen. Yes. Daar is hoe oos begonnen like hoe gaat het naar Afrikaans true. Hij is moest over die OG's, die major plays is op Buzzy, hulle Kef en Zendro, hulle hij true. Die mannen wat ik geluisterd, ik heb opgekeken naar mannen. Maar ik was net skaam geweest om het te doen. Weet je ik het gedaan zo potent samen die major plays om koukolen. Ik heb geoefend aan mijn labie via, ik heb je oren. B-boy, hij goed. Ik heb geoefend, want ik was lief voor dat, man. Maar ik was net schaam geweest. En like, ik heb goed geraakt met hij type muziek, like R&B vibes. So ik maak muziek letterlijk voor mensen wat houden van R&B muziek. Enige R&B muziek. En wat is jouw focuspunt als je nou een R&B song maakt? Is het meer over liefde-wise of jij zoekt hij bangen? Hij klap bangen. Wat zal je opmaken? Sometimes is het hoe ik voel. Oké. Jouw emotions. Die emotions, like. Zoals zeg maar, ik luister nou misschien naar beat. Nee, zoals mijn bra Reino Basson. Hij is van Langebaan. Zij, ons noemen we hem 17. Hij is een producer nou. 17. 17. Nou, 17 ja. Aan school daar of nou wel. Nou, hij stuurt me in een beat. Maar ze bij je emotional type of beat, man. Maar nou, like, ik heb hier like een angle, hoe ik kan schrijven, wat moet ik zingen op die beat? Nou, sta ik achter die huis. Ik en mijn vrouw staan achter die huis. Onze die was goed lopen op allemaal. Hij is die laatste keer, maar. En ik luister die beat, ik heb mijn muziek en alles zit ik samengebracht naar huis toe. So ik record normally met mijn maas, en dan breng ik die aan samen, ik los het daar, ik laat spelen die song. Ik zie die beat. Ik luister, ik zeg, wat zei die beat van mij, man? Wat schreef ik? Ik voel lost. Ik moet like inspiration voelen om te kan iets doen op je song. Sometimes dan schrijf ik in, zing ik net wat opkomt bij mij. Yes. Nou, die aantek staan.
Ik kijk naar die maan zo, maar het is like mustig, man. Nou zie ik die maan like dof, want die mus komt zo voor die maan. Nou zie ik voor die emotie, zo. Dove maan. Dat is mustig, zoals jij. Als dan pas zo betekent, zij is geheimzinnig, man. Die maan is dof, maar like, nou kom je mus oor, nou like, zij is geheimzinnig. Nou zie ik wat hij stiek weg achter iets. Nou zie ik voor die emotie, dove maan is mustig, zoals jij. En nou kom ik mijn eigen gedeelte van, hoe kan ik asemen als ik jou zie, maar weet je wat is het diep gedeelte van hij song. Die song, niemand weet het eindelijk. Voor alles zal het klinken, jij eigen emoties sieren, man. Nou, zeg ik voor jou, hoe kan ik wel asemen als ik jou zie, maar jullie nog die song geworden, dat is een unreleased song. Oké. Zien jullie? Nou, maar ik heb 2 ouwens wat uitgereikt naar mij toe, goed artist. En die Afrikaanse, die wat op die song wil wees. Nou staan ik aan, ik zeg mezelf, joh, hoe schrijf ik nou? Nou, dus ik heb mijn ma, zei die volgende dag, want ik schreef. Ik heb een video op mijn phone waar ik het net gelijk gehamerd. Dus daar is niks woorden, absoluut niks woorden. Ik zoek net die mee, ik zag die mailen die hele tijd. Because ik voel me zo die vibe van die beat, man. Dan zeg ik like, hoe kan ik asemen, laat ik jou zien, man. Zo, nou, zeg ik mezelf, joh, die song van mij, was actually geschreven voor God, voor Jesus. Wow. Maar like, mensen zullen het niet zo zien. Because ik vraag, hoe kan ik asemen? Als ik jou sier maak. Like, ik vlieg elke dag zonder. Like, ik maak je sier. Like, hoe kan ik asemen? Nou kijk je, wat van mijn type is. Ik heb mijn vrouw komen op mijn maas. We stappen in mijn huis. Het is niet zo'n atmosfeer, man. Like, het was een different. Ik kan het niet beschrijven. Nou zet ik die song aan. Ik schreef. Ik begon een heel. Ik praat van snot in teraan. Heel vraag me van. Hoe allemaal? Voor mijn vrouw. Ik heb mijn vrouw aan die studio. Waar ik noem het maar door mijn kamertje waar ik met de muziek maak. En ik zei wel, like, joh. Weet je wat zei die song om mij? Die song is letterlijk om mij als een liefdesbrief aan God, aan Jezus. Like, amazing. Nou, dank ik om mezelf. Ik krijg zulke visuals door mijn kop, joh, waar Jezus like, een op je kruis was. En hij die pad gestapt. En we hem geslaan. Yes. En we hem sieren maken. En we hem gespoegd. Zo. Nou zeg ik voor mezelf, joh, ik is die perfecte mens. Maar die man zie je, maar die man geeft mij kruis. Ja, genade. Ja, ik is heel erg, wat van mij mooi, ik is hier perfect mens. Nobody is. En zoals de rest van die klomp miljoenen en biljoenen mensen op aarde. Nou, ik zeg voor mezelf, joh, ik huil. Maar nou zeg ik me voor, ik kan niet die song zo maken, because die song klinkt zoals een liefdesong voor een vrouw niet. Maar die mensen zullen verstaan die emotie achter dat. Dat is voor mij hoe ik mijn songs approach. Like, ik luister maar zo die beats en goed. En dan voel ik like, wat het type emotion komt. En dan zing ik wat ik misschien voel. Of ik hou andere mensen situations dop. Dan schrijf ik misschien wat dat. Of zo. Of sometimes is het wel net een sexy song. Yes. Een sexy song. Ik kan niet wachten. Just call me. Die wat ik nou... Call me. Die song maak ik aan mijn kombuis. Vraag mijn vrouwen weet wat. Mijn vrouwen in de Cameron en Milan. We staan als met de oostvrienden, de huisvrienden. Staan, nou hoor ik die beat is van Zion heeft die beat gemaakt in Nigeria. Nou luister ik die beat. Nou zeg ik, nou luister ik, kom maar zo melodie op. Call me when you wanna hang out, baby, you should. Maar dat was die woorden niet, het was net die melodie. En dan dacht ik, kom maar bij de huis. Dan zeg ik, oh, wat ik nou maar. Nou, ik weet niet of iemand me zeker gaat bellen, nou zeg ik, call me. Ja, maak ze maar die song, call me. Toen maak ik je is wat talentvol. Hij is. Ja, dat is het waar is jouw Grammy? En kijk, als je kijkt naar op die snippet, het was een instant niet geweest op TikTok. Want mensen hebben onmiddellijk al gelaf. Die mensen hebben gelaf. Yes, en ik was blij dat jij dus aan ons deel hoe het gekomen dat je die song maakt. Maar ik wil graag luisteren, zoals hoe heet het komt bij woorden van die song. Call me, verstaan. So die song gaat beginnen basically zoals like speed up, give a little something. You know how I like it. So ik zei wel like, zij moet vannig maken, because like, ik zoek voor jou man. Zij wil mij bellen. Want ik wil het, like, als net zo op, als je like die waarheid is, dat is like zoals, because als voor mij is het like, sometimes schrijf ik fiction, because like, mensen resonate met music. Yes. En soms als het een mooie story, because zij luistert misschien iemand anders een story, maar misschien dat die persoon niet hier het gegaan die songwriter. Yes. Schrijven, man, omdat hij weet, daar is een klomp mensen. Yes, wat is zo'n situatie gaat. En ik denk, hij is op bij songwriters misschien, songs approach. Ik draai diezelfde methode, like, incorporate in die waar ik muziek maak. Nou, call me, zoals ik zei, call me is een melodie dat ik voor 2 weken mee koppen had. Ik zei die dag bij die, het actually begin op die trein. Maar het actually begin.
toen luisterde ik naar die video van die bro op TikTok, Zion. En ik had die video van, ik heb de draft gemaakt, als nog een met drafts gezegd. Toen denk ik net die melodie gaan, man. Toen kom ik, dat is die altijd in mijn kop. Of ik in een half, toen ik kom in mijn kop. Nou ik moest gezien van Milan erin, en dan staan en ik kom bij. Toen speel ik die beat, toen luister ik die beat. En ik kon met die melodie op Call Me. Maar nou zitten zij, nou komen ze toe, waar ik die song recorden. Nou is mijn neef alles van Joe Buggy. Nou is alle ons kom voor begrafenis is mijn maas en broer toe afgesterf. So as 'n hele familie get together. My familie was like musically inclined ook man. Oh, lovely. Nou kom ons het daar ons speel die beat. Nou is my song. Speed up, give a little something. You know how I like it. Pick up your pace and call for me. Nou sê ek maak vinnig. Pick up your pace and call for me. I know you like me too. En ik weet ze like so much. Yes. So was so 'n tipe. Yes. So ek encourage basically dan om van my te laat ze wel uitdang. Call me when you wanna hang out. Call me when you wanna make love. Pick up your phone and have me on speed dial so ze moet bel me as me nodig ja. Maar dat is like ek is willing miskien dat is like soos die song. Gaat vir jou is net miskien jy is willing. Yes. Vir miskien iemand anders. En daar so ek like obviously my musiek like approach. En weet jy hoe talentvol en hoe gifted met jy wees, nee, om vir jouself soos Mr. Moeder as het laaste my song van die brief van 'n Breiman. Waar jy omskryf om jouself alle persoon se voete te sit. En dan skryf jy naam van die persoon. Shall met die song presies shall. En as uit wil doen wees. Het is nou, maklik. En dit kom so natural form. True. Nou normally, nee. Nie wil ek wil gaan van die topic af, maar normally as ek maar as 'n man of vrou mens sien. Nou vraag ek jou nommer of jy sê nee, ek gaan jou nommer gee. Wat fuck is jy gewoonlik? Sal jy die nommer wil gee vir jou of sal jy jou nommer gee? I don't give numbers. You don't give numbers. Nou, dis nou waar jy jou song so nou gee ek my nommer vir jou. Nou gaan ek sê nee, bel my. Verstaan? Whenever jy my nodig het, bel my. Pas so mooi in mekaar. Ja, en toe bel ek nooit. Toe bel ek nooit. Maar ek weet as ek een persoon, as ek een persoon wat gaan kom. As ek een persoon. So ja, ek kan jy wel vir hy release van hy song dink ek. Ek is so excited. Op TikTok as hy er 'n feature op die song. Ik heb een fiets op zo. Oh, oké. Maar ik wil het graag zeggen op, maar ik ga niet silence. Ja, die is een Parijs spoil, man. Ik kon gezien als open world challenge op je song is. Zo smart. Ik ga nog wonderen. Gaat iemand fietsen of gaat hij de song zelf? Ja, het al een paar mensen fietsers gedaan. Like even zo de Bra Nigeria, het open was gedaan. Pablo is een Bra van Canada. Wat iets geschreven daar zo. Zo'n hele paar mensen flex van die bij. Ik was een flex in een keer. King B, nou vanmorgen dus die, of wat? Paar dagen dus die King B, maar ik had het vanmorgen eerst geluisterd. Dus zij was solid Afrikaanse was. Dus ik wil graag die mannen moet zampen, because like, dat is een nice song, man. Ja, dat is een nice song. Make the circle bigger. Voor Afrikaans, come on. En als je meer gefocust op Engels R&B, of Afrikaans, of wat? Daar is iets wat van mij... Ik is beetje tussen two worlds, man. Oké. Ik schrijf ons maar meestal Engels. Ik reis net meer met Engelse muziek. Ik heb meestal Engelse muziek geluisterd. Ik moest je reden, like, zoals bij Afrikaanse muziek. Je moest nou je Buzzy, je Volvo, man. Maar alle was rappers, man. Alle was die singers geweest. Net Zendro was een zanger. So ik het ook erg gelijk met alle muziek als ik zing. Maar like, Engelse muziek voor mij is voor mij nice, man, because het is ze kan een groter audience reach, man. International of ze kan een groter als Engels is een universal language. En obviously ik kan Engels schrijven. Ik kan Engels ordentelijk praten. So en ik kan Afrikaans same. Like ik raak goed in Afrikaans nou, regtig om eerlijk te wezen. Ik was baie sceptisch om mezelf om Afrikaanse muziek te schrijven. Oké. Because like ik weet niet hoe gaan die ouens het en like voor mij ontvangen, man. Because hier zeg ik nou, ik het laatst jaar februari maar voor de eerste keer muziek beginnen maken. Nou nou schrijf ik ze in Afrikaans. Gaan die man en alle doen ons al voor jaren. Nou zeg ik, hoe gaan die mannen van mij ontvangen, man? Gaan die mannen dan ik is goed genoeg? En ja, daar is genoeg space. En dan als je andere vraag, hoe accepteren die Engels? Want ik moet maar ooit solid. Ik heb een naam met Mr. Moody, maar op Mr. Moody's song 7 van mij. Hoe hij zong, hij had een geremix, toen ik Engels ingebracht. Oké. Hij van wat gaan van, hoe kan ik jou krijgen? Hij zong, ik is op hij song zeg maar, met de Afrikaanse stukje. So ik denk dat die mensen er gelijk van. Because ik weet best, al onze mensen normally, als die Afrikaans, dus ik wil reden dat die podcast oorschrijven naar Engels toe, because bij
Awal is beetje bang, verstaan ze? Gaan nou, hoe ze daar ook over nou try American wees en verstaan nie. En dat is die saak. Dat is gelijk die zaak. Ons praat ook aan Engels en in Zuid-Afrika. True, verstaan ze nou? De meeste mensen praten Engels in Zuid-Afrika. Maar zodra je beginnen mic vatten, we staan nog met earphones op als je want nou kopie mee. Verstaan? Zeg ook nee? So jy sê, daar is een fietser wat ons kan verwachten op jou. Definitief. Dat is nog als een goede fietser. Like voor ons. Voor ons is een goede fietser. Smart, ik kan niet wachten. Ik is excited bij man. Ik is ook nooit excited. Like groupie. Ik wil zo graag iemand drukken voor me ook. Ik los het maar liever staan. Zal je offline zeggen man. Alsjeblieft. En hoe zie die algemene muziekcultuur, R&B, behalve rappers, ons bij rappers in die Westkust. Maar hoe is die algemene R&B scene in die Westkust? Solid. Mr. Moody Carrios allemaal. Yes. Wow. Moody Carrios allemaal. Oké. Wow. Ja, oké. Ons zit nog Mr. Moody, ons zit voor jou. En dan nou, oké, Keiten is maar meer rappen. Meer rappen, ja. Meer rappen, ja. R&B was NTA toen ook R&B. Maar NTA is like bij gospel. Yes. Gospel, maar zij like lean towards the R&B scene. Dus ik kan zeggen de song, zo'n veilige tranen. Wat ik kan zeggen samen geschreven. Dat is ook een R&B song. Die mensen zijn bijna lief aan. Ik zie op TikTok die mensen maken video's op het en zo. Nee. Zij doen bijna goed, ze hebben een prachtige stem. Prachtige stem. Zij bijna distinctive tone. En Tisha? Tisha, hulle doen obviously R&B muziek, zijn King B, zijn haar man. Tisha is waar zo. Alles in die scene. Is een klomp ouwens man. Is een klomp ouwens en als like jong leid is, wat ik al van mij een beetje zit. Ik zit met die mannen. Nou, dan moet het komen om te komen. Ja. Kom maak muziek. Because like ik begin moest nou man, so ik is van mijn innige in een week. Letterlijk, ik sta met innige mens week. Maar ik zeg weet because it's like music, ik is liever. Theo J is op Spotify, ne? Ja, ik is op Spotify, ja. Jouw journey towards Spotify, dat je niet voor die upcoming ouwens dalk misschien tips gee. Want dat is het ding wat ik like om oor te praten. Die ouwens maak beats en goeders en dan los hulle die registration en die paperwork. Behind. Nou, dat is weer een ding wat van mij ook cool sometimes, because like music is maar jouw kunst, man. Dat is jouw talent. Dat is jouw talent. En jouw talent is supposed to sustain you. Dat en letterlijk als mensen wat loving maken. Als mensen wat letterlijk een loving maken van muziek. Ja. So, maar dat is zeker goed wat zij moet doen om het te monetize. So, zij moet natuurlijk je muziek register. So, whenever zij misschien live performances doen of whatever, dan claim zij jouw royalties bij Samro. So, because dat is het type mensen, like die agencies bij wie ze moet registeren, Samro, Capesso, alle mensen. Ik heb goed geleerd. Ik heb van mijn vrienden, wat ik ken, en die muziek aan vraag voor die mannen. Ik is serious, like, voor ik begin het met toen ik eerst gaat research doen, hoe kan ik that's very wise, ne? En like, hoe kan het sustainable raken voor mij? Yes. Niet dat ik muziek voort is bedoel, ik is bijna lief voor mijn week. Echt, want ik is een familieman nummer 1. So ik moet een sustainable life het voor hulle. En cost of living in die land is letterlijk, dus die dak. Allemaal met die side hustles nou doen. Ik wil graag als die ouwens begin met muziek, man. Ik klink nou pas soos 'n ouetjie, maar ek het nou eens te begin. Maar like ek het die kennis van. No, but dit is die doel. Jy was baie om jou te leer, ja. So ek het by almal geregister. Ek het by Capesso geregister, Risa, ek kry my IRS coach almal by Risa. Ek het nou die dag vir die eerste keer betaal by hulle, maar sy betaal wel as jy baie geld het. Maar sy moet it's like a long term investment. It's like that, yeah. So ik voel like, zij moet, als zij een distributor is, dus distrokit, of zij het misschien Tionco of whatever, dan moet zij moet zeker maken, jouw paperwork en goed is in orde, because ik kan het niet genoeg stressen, man. Zij moet het doen. Als mannen wat je muziek stelen, joh. Ik heb alles zien al, die mensen op Facebook, die maken AI songs van die. En ze kan niet kwaad worden. Als je niet jezelf ik heb niks in AI, nee, als man het like, moet niet goed stelen, man. Moet niet mijn muziek stelen of andere mensen zijn muziek stelen. Wie is oorspronkelijk. Maar dis scary, julle. Is daar room voor AI music creëren? Daar is zeker maar die van te ons beweren. Ja, als over iemand... So basically, wat sê ons? Ons gaan niet die original artist hê. Zij kan. Maar like, die mensen verstaan wat AI verkeerd, man. Zij moeten het misbruiken. Zij moeten gebruiken als een tool. In een handstoel, ja, zo. Daar is groot kunstenaars wat AI gebruikt als een tool. Dus alle maakt misschien een beat. Nee? Op Suno bijvoorbeeld. Suno was een artificial ding wat je kan muziek maken. Je kan beats letterlijk maken voor jezelf met jouw mond.
dan kan ze dat maar sing ze op die beat. Dat is wat die mensen doen, maar sommige mensen misbruiken, dus ik zie op Facebook, daar is mensen wat compleet lit AI. Die beat, die stem, die woorden, alles. Dat is om mij. Next level. Dat is om mij verkeerd, because like, dan doen zij niks creatief. Yes. Yeah, basically, yeah. Yes. Voor mij, ik is een persoon wat likes van om creatief te wees, man. Die mensen weten dat ik tikken sometimes. Ik maak een klomp goed, ik maak meubels sometimes, ik het van mijn koffietafel, maar ik hou van creatief, man. Maar music is mijn ding. Ik kan zingen. Ik kan schrijven, ik kan video om songs te maken. Ik heb het bijna gewoon geleerd, man. Maar like, zij kan niet. Net AI nou niet. Zij kan het gebruiken als een tool, cool. Maar moet het niet misbruiken, moet niet die woorden, alles goed van stem. Ik zou zeggen, vooral wat local arts als we koos van nou, zij gaan geboeken bij club. Dan gaan we vaak, daar is zo'n wat zij op TikTok of Facebook het. Also hij performance ook al daar aan staan en nou gaan zij niet. Die man kan niet die sound engineer gaan die video met sound te maken of nog gaan zij hele flop is. En mensen gaan gefrustreerd raken. Yes. Letterlijk. Zoals kijk, hij zong van They Don't Know About Us. Die beat kreeg van Soona of ik en mensen niet. Ik en Reino. Reino, ik het gezongen op die beat. Reino wordt hem gemixt en gemasterd. Kwaai. Dan is het tool. Was het tegen misbruiken? In Hans het ja, yes. Als eigen woorden. Yes. Hij mixt het zelf. Als mijn eigen stem, because ik kan zingen. Zie je? Maak eens lekker als je nou van mij eigen beat geeft. Als je nou van mij piano. Zij zal hem zelf. Ik zal hem zelf. Ja. Maar die mannen moeten het niet misbruiken. Ik zie het dan op Facebook. Die maken mensen geld van het. Die mensen maken geld van het. Die is zo weer oud. Hij is zo weer oud. Daar is het day en age het ozen leven. En soms Ino zei, je was nou goed genoeg om jezelf te laten. Het is dat bij YouTube en Spotify en alle goedjes. Zo, wanneer je begint te beseffen, oké, maar ik ben nog met muziek ergens of wat. Zo, wat was hij interne punt geweest in die hele journey? Zei, nee, maar nou moet ik mezelf, het is dat because waar ik zie nou klopt mensen lezen nou toe. Wanneer hij gebeurt? Toen was we gauw best vriend, maar ik en PJ. Zijn PJ. Ik en PJ. Net zoiets. Net zo, hij is een mooie song. Hij is een mooie song. Yo, hij song maak ik voor mij voor. Ze is mijn beste vriend, man. Dus ik van gauw best. Hij is bij mooi. Hij is echt zo'n motivational song voor zij encourage je partner, gauw best vriend. Gauw best vriend zien. Zij moet niet best doen voor jezelf, best vriend is lief voor jou, best vriend zo. Maar als ik sexy ga doen, go best friend. Zie je zo. Toen komt BJ baby moest nog en hij ja, zie ik die next level. BJ is insane, Owens. BJ is insane. Ik het van hij man, gezegd BJ kon naar mij toe, toen kwam hij zagen naar mij toe, zei Tommy. En dan komen we naar mij toe, waar mijn maas is. Nou speel ik je song, hij zei, maar niet voor zijn man. 15 minuten toen hij klaar zijn was, geschreven, toen greep hij jongen, nee, daar klaar. Toen maken we een hit. Maar die song kreeg ik qua exposing, because ik begin moest nou eerst. Yes. Die song is een mooie song. Toen stuurde ik die song voor Joshua. Nou, Joshua, Amerika is een lead guitar player. Hij speelt op koortjes. Heel referaat, ja. Heel referaat. Ik sla hij man zijn fiets op, toen doe hij als gitaar solo was. Ga hem eens aan. Ik zeg aan mezelf, jij die man, dan zeg ik die song heeft die potentieel om een goede song te doen. Dus ik kom mij instem om het te doen. En bij mij was hij kwijt, toen zeg ik, nee, ik moet het serieus wat, because ik zo'n type, ik zal jou fietsen wat doen, hij dankt mijn song als hij ben. Dus ik kom mij, ik weet van een feit, ik nee. Als iemand over mijn song stiert en hij wil graag mijn fiets op die song. En die song klinkt gek, ja, ga ik het doen. Zal ik maar kopen, ja. Ik kan het niet hier en dan joh. Levels. Zo ik denk, is daar waar ik besef van, oké, ik moet het nou beginnen serieus van. En because als het op de music video was gedaan, ik denk dat ik kan pas 6,000 views op BT's channel. So my net about 4,000 something likes voor die of views voor die song zelf moest nou. Maar die music video wordt nog was goed gedaan wat BJ geschiet het. BJ schiet uit dan was. BJ en Zano. Smart man, BJ man, smart man. BJ, shout out BJ, big dog. Nee, smart. Ik was net nog weer song gedropt nou, is nog bezig. Hij heeft van Omen staan. Yes. Smart. So ik was blij voor die Weskers muziekculture man. Nee, dat is echt tof. Inderdaad, voor dingen gaan doen man, dat is bijna nice om te zien. En ik denk nou, je praat met een vrouw. Ik denk zij muziek bijna lekker als om R&B zanger. Ja. Because als je wel kwaad maakt, als je gewoon iets zingen als je rijdt, hoe weet je daar bij jou? Ja, hoe balance jullie alles? Zij kan ook zingen, maar zij zingen opera sometimes. Zij zo wat type stem. Creative. So zij kan zo zang sometimes zang, maar die is. Smart man. Ik heb met een ding was op het moment dat wat kan zingen. En hij jou de roman niet. Maar ja, Diego, en die Weskers, nee, fietsen nog graag nog wel fietsen.
Weet nou al klaar voor BGL, weet nou al, was de Moody, maar soos, in die Weskus, voor ons nog gaan, van my, International. ja, voor international, ek wil jy, ons moet, die ding hier mis, en dan gaan ons kapen nie, Ja. verstaan, dat is my, As jy by die huis begin. ja, ek is baie gekant dat man, ek hoor nie van, die mense moet, eers kaap toe gaan nie man, ek wil eens maak hier klaar man, verstaan, ons fietsen ons in die kapen, because ja, let die hype, maar hier in die Weskus, is aan klomp talent man, so voor jou, voor wie nog? Ja, klomp man, ek wil graag met Reizen weg, Reizen van Hopefield, hang mix kooi, hy het my een song gemix, nee, hy is eister, Reizen is eister nee. Hy heeft nog op mijn podcast. Ja, je moet toch. Hij is smart. Hij zong, hij was de moeder, was bijna nice geweest. Zeg maar de Reizen. Reizen is er, ja. Definitief met je joinen. Ons het extra song. Weet je dat zo? Maar als unreleased, Oké. mensen weten het niet. Was ik nog niet weet die mensen. Gedanken ze die songs zijn aan mijn zoon en jou. Oh, nice. Zo. Dat is wat ik lijkt man. Ik lijkt zij man. Hij is op hij zong en dan is het op een van Atlantis. Van wat Koen. Wat niet Koen, wat op hij. Kroon. Koen, ja. Ons noemen hem Koen. Oké. Hij is steeds zo. Hij is op hij zong en er zijn nog een klomp aan ons. Ik wil graag, zo met Moody week, like, project. Zo noemen ons nou, like, Oost toe. Zo. Because hij is mijn koud, ja man, ja man. Hij keer ons allemaal. Hij keer ons allemaal. Hij man is die beste. Ik ken hem, ik kijk hem aan mijn klein zo. Toen hij in zijn palen gezongen daar, voor die zang aan doen. Yes. Ik moest zang aan de gelopen en zo, man. Nou, zie als hij man zang, jong, hij man is inspiratie geweest. Ik wil graag haar voorstaan, maar ik was bang. Maar hij man staan naar zang, man. Dan denk ik, joh, hij moet die big dope. En kijk wat daar, ne? Kijk wat daar. Yes. Hij man is die beste. En als we even opgaan, als een voorbeeld, ne, als een hij van, zij ging niet open, man. Rerig, nee? Soms, hij was bij underrated geweest. Hij was bij underrated geweest. Mensen die reden, totdat hij één, zo zullen altijd zeggen, als je genoeg klikt in meer, gewoon in, hij gaat één stick, verstaan. Zo, ja, maar ik zou graag voor natuurlijk zien, ik wil zien op je EP, die song gemaakt samen in Henry ook, wat ik bij ons was. So, ik like hij, maar ik like als je die Weskus aardig samenwerkt, man. We staan voor. Collaboration, ja. Bij zijn laptop is ook een release song of twee, ja. Ik like Frederick, man. Ik like Frederick. Hij is smart, hij is smart. Hij is smart. School daar, man. Hij is smart. Man, was daar voor die school, voor die talent zo. Nee, maar ik love die. Nee, man, jong. Nou, kijk, die feit, hulle kom so lank aan. Nee, jy kan hoor as history. En dat hulle nog nie opgegee het. Ja. Daar is baie belangrik, ja. So mooi. Regtig. So, ek like die, al wat ek sal sê, wat missing is, al in die Weskus, ook nog die production, dat kom by music video's, die is nog, ons het nog nie die spasie lekker voorgemaak, because wat ek denk, so jy sê, as baie goeie songs, maar het krijg eigenlijk nog tractie, ne? Het krijg eigenlijk nog views, because ongelukkig, wel mensen goed te zien, man. Hulle wel visuals zien, verstaan. Dus komt YouTube, ja, dat komt goed, je goed op TikTok, because hulle kan het zien, verstaan. Video's zien. Yes. So als een man een spasie kan take, verstaan, dat de man het kan visuals krijgen, verstaan. Kan ons het baie van sulke ouens. As man het like die ouens kry net die opportunity. For video's, ja, like. Ja, because like vir my is dit so, man. Baie van ons kunstenaars hier, musiek gee, die kos ons maak nie die man, ons maak nie geld aan musiek. So nou om nou te betalen 1500 rand vir 'n music video, waar is dit 1500? Sy maak musiek, sy skarrel geld vir studio time miskien. Vir jou homies. Maar nou betaal we 250 om te record of sy moet nou betaal om te mix en master 250. Nou sy al 500 rand klaar spend, moet sy music video skiet klaar 2000 rand pa. Maak dit 2000 rand. Sy maak nie geld aan die musiek. Maar die ouens is goed. Daai is die ding. Die man het talent. As we net like die ouens kry die opportunity om te kan geld maak, om te kan betaal wat ding. En as baie manne wat ek voel like lig die ouens op, man. Al kos dit vir jou lig die ouens op, man. Daai, maar nou Diego, daar voel ek dan moet hulle opportunities self create. Ja, gaan dit jou pad. Dit is die space wat hulle nou moet inbeweeg. Ek bedoel ons het shows gehad. En die mense wat die shows gedaan het, is nie nie. So, hoekom kan ons begin kyk na annual shows wat ons met die local artists doen? True. Hier is redelijk Weskus shows hier bestaan. Talent shows of so. Ja. Waar we die lange baan in van laat het ons like a talent show gehad, waar ze sê dat okay, is nou hoeveel te mense kan kom, verjaardag mense kan kom, lange baan se mense kom, Saltana. Alle mensen, alle mensen. En bij alle artists samen, ze krijgen reizen van haar, van Fialder, van zo, alle mannen samen, zo, als ze smart is, man. Zal smart is. Zo, als op bij
ruimte Ja. vir sulke tipe shows in die Weskus, so ek sê, selfs in die musiekbedryf, because ek like so om met kaart te gaan vir festivals en goed, man. Ja. Ons aan die Ons moet jy ons sê gaan eie doen festivals mee. begin Ja, Ons kan. Ja. Ons kan dit doen, ons het nie mense. Ja, jy het die talent ook bestaan. Yes. Definitief. Ek sê, jy gaan nou, jy het nou 'n show volgende maand dan, hè? Nee, September man, September. 24ste. Die 24ste. Ja, by die Blue Dance Festival. Ja. Nou en Yes. hy kaap toe. Nou sê Nou, jy, ek kaap toe. maar as Maar jy like, maar like sien, hier word die festivals gehou nie. So, maar jy was al geboek en nou, Desember maand, En die Bergrivier 1. Fjaalder of nie? Ja, nie verjaardag, ek was in Paternoster. Paternoster sê. By die modeling show, ja. Yes, Die okay. annual modeling show in Oh, ja. Paternoster. Ek het daar Yes. perform ek Okay. in Kuiten, ja. Dat was 'n okay. nice show. Baie nice show. So, Ek sal like sulke goed moet meer frequently gebeur. yes. Die exposure te gee vir ons mense. Van nou moet julle mekaar op toe gaan because wij tijdens in willen raak en ons het dit goed jou. En sy kan mos aan die nie sê nie. Of course. Ek het Dis opportunity, jy Verstaan. kan nie, dis 'n geleentheid so, jy moet dit vat. vat because hy was 'n droom. Ja. Ja. En hy droom bereik. So. En hy wil in New York square gaan perform so. Hy Hy moet moet saam ons vat. tickets organise. Hy sal kwaai wees eerlik. Dus ons is sy hype mense. Ja. Maar ek glo hy sal kom man, nie waar nie Ja, sy definitely. hy sal kom. En dan wil ek gesê het soos jy het gesê hy's 'n baie of half introvert, maar jy praat was nou baie om jouself te beskerm. Hoe is dit vir jou dan om te perform op 'n stage? Sure, tough. Met klom, Like hè? Really? since one of die. Like sinds hy initial nerves was ek kry. Voor sy net bestel ek ja bier was ek. Maar jong, mag bier. Maar like sodra jy kom maar en dan begin jy enjoy yourself because weet jy wat is die eintlike ding? Sy wil nie fail man. Ja. Sien jy? Sy wil nie Ja. net vals sing vir die mense. Die man sy weet by die huis as hy oefen dan sing sy vals. Dis dit. Dit is normal because daai soos hy oefen mos man. Sy sing vals nou weet jy okay, sy moet nie half nou sy bang sy maak sy out the foute piece en dan lag die mense. Maar jy moet nie Of so. overthinking. Nou sien hy sy probleem wat ek was wat ek al die jare gehad het like overthinking. Overthinking. En dis ook moet jy by moet skryf. Is goed Yes. vir overthinking. Nee. Hm. 'n boek Skryf. boekie. As wat? Dis hoekom ek skryf. En Goeie was plan. Randomly. ek het like klomp sulke notes. Okay. Dit help jou. Dit is Smart. goed vir jou mental health. Okay. Maar ja, as live performances van my lekker. As Ek ek het nou net by my neef se engagement party gesien, Mm. smart. Sing ek vir Nice. vir mense verloofde. Maar ek So wil jy kan geboek word vir weddings. Come on. Yes, most definitely. Yeah. Because wij helpen wel, als ik hoe kom ik op verhaal is, dus ik denk was iemand bij het nog bij zo geweest. Nou vooral maar zal ik ook zo goed doen, zeg ik nee man, ik is hier voor mensen niet man, los mij maar voor een camera, dus ik zal niet kan. Het is As meer ek- gemakkelijk voor die kamer. Ja, ik zal niet kan voor mensen niet man. Zo voor jou wat de introvert is, hoe hanteer jij als je uitkomt en hey, zijn nou hier hele mensen voor jou. Ik weet niet meer wat gebeur het. Like ik enjoy het net soos ek onthou hy het by Fit Society. Uh, Fit Society was my heel eerste keer wat ek vir Je was ook geweest, ja, yes. Ja, ja. Hij was laatst jaar april man was hij was die En heel dat eerste is keer wat goed mense- nou maar. Ik praat van kijk hier is die Kaapse mense. Dat is goed nou maar, zie je. ja. Nou, ik kom aan, ik heb wat zitten daar achter bij die VIP area. Ik zeg me ja, joh, ik ben net vocal warmers toen die hele tijd. Ja, Ik heb ja. die Sorry, was hij nou jouw eerste keer bij zo'n event geweest? Ja, dat is mijn eerste keer wat ik voor mensen gezongen. Toen was het geweest, dat is nou aan die Dat was VIP lekker. 6 en mensen meer Dat was rood hebben jou. lekker. Kijk die mensen, kijk hoor die mensen kennen me op TikTok en op Facebook Ja. en zo. Alles zien me van mij op social media. Uh, Zo like, alle ken voor die ego. Mm. Zien ze. Maar ik zie niet meer jou als zo'n mensen dat nou famous als in. Mm. Zo niet, maar nou, kijk ik zit daarachter. Ik moet zeggen, joh, ja, nou zong joh. Reden maar. Nou, ik nou zong voor die mensen. Dan ga ik, maar dan zong ik. Zie je, toen vergiet ik me woorden. Want voor jou, maar ik had het nice gehandeld man. Come Zie je? on. Because ik weet voor dat feit, ik was nervous geweest. So, sometimes dan dang ze in een moment wanneer ik zing. Toen vergiet ik me woorden. Maar ga ik aan één. Daar zang je mensen samen. Nee, later aan dus zijn mensen. ik gezegd, nee, die crowd wil love, Tussen ja. mensen Die tien crowd wil mensen. love, Nee. ja. Als ouders ze dat handelen, because ik het mezelf, ik kan niet hier failen. Joh. Mm. Ik heb nou zelf, ik heb nou klaar met mezelf, Yes. dus Ja. ik pot gebracht. Ik moet nou drank van die water. Maar drank, Zie ja. je? Wat dan? Come on. Maar kijk, toen was hij meer bekend op social media. Bij was zo bekend door zanger Ja, ja. dat was hij. Ik moet die video's nog eens zien, maar Yes, dan yes. zie ik zang Yes, echt yes. Zo. En als ik hem al vraag, daar toen wel jouw account bij op TikTok, waar was het geweest? Waar was het geweest? Ik heb nou nog actie hoor. Hij heeft een goed account Ik heb een gehad. goed account gehad. Een bijna goed account Ik gehad. denk het wat, 135.000 followers gehad. What? Kijk, Wat is er weer? toen stelen hulle my account. Die, als een braaf wat mij, hij stuurde mij een mail man. Zie je? Maar die mail lijkt like verified van TikTok af. Oh, Yo. Hij mail like verified van TikTok af. Dat is
you can verify. En ik is excited. Ik kan mij verify naar mijn account zien. Blue Yes, tikkelen en zo. zie. Lekker. Ik denk nou lekker uit. Ik apply moest nou. Zet mijn TikTok naam in. En die alles kom nou zo. OTP-code die zien ze. Ik druk nog zo lekker die OTP-code. Dus ik ja, dat is maar. Hij is slij, zei. Taal, man. Turkish, man. Een Turkse taal, whatever. Ik weet niet waar het was. Toen zei ik, ja, jouw password heeft been changed. Ik log in. Ik is uit. Ik heb de andere account. Ik zat hier geweest. Niet heilend, maar ik was like, joh, maar ze voelen het, ja, ze voelen het. Because like, ik heb letterlijk een plan gehad in die account. Het is bij werk, nee? En weet je, ik heb geld gehad in die account. Because ik heb like zo'n video's gemaakt, nee, op songs. TikTok heeft altijd voor mij gestuurd, ik heb die artist promoten. Yes. Op die mensen songs. Dat betalen we veel. Nou, hadden we mij betaald, zo. Dat had geld geleden in wallet. Ik denk bij mezelf, joh, hij gaat mijn geld. Maar het was aan mijn beet, maar ik voel het moet ik hem maar gebeuren. Dat is de reden voor alles, moet ik hem maar gebeuren, because ik heb een ander account gehad, wat op 2000 something followers gehad. Dus een backup account dat ik op live gegaan. Nou, hij account is nou die huidige account dat ik nou. En hij dan staan op 40.700. Ja, you're gonna build back, man. Binnen 2 jaar. Dan krijg je double terug. Hij is alright, hè. Ik wil wonder wel, daar heb je je account laatst. Wil je me weer follow? Ja. Hij wil me weer follow op je eerste account. Alsjeblieft. Kom, ja, to the table. Support is belangrijk. Baie belangrijk. Ja, en die EP, ik is baie impressed met die EP. Dankie. Als daar nog een keer op pad? Definitief. Daar is een paar projects op pad. Ja, mijn volgende ene keer wat ik moet nog gaan doen is Call Me. Call Me, daar is in mijn song wat ik push. Als hij die wat normaal het, hij die wat je woord al gebruik normaal voor die main song van die EP of die album. Maar hij die main track, maar zelfs maar zeggen. Yes. Ja, ik is nog, obviously, ik besluit nog, moet ik nog bij hij songs het. Van het zal ook kwijt doen. Because ik hit songs, wat ik moet net uitzetten. Maar ik wil niet die mensen bombarden met een klomp muziek. Yes, baie belangrijk, ja. Later aan boord raak, wat mijn muziek. Yes. Als ik met een klomp songs uitzet. Zo'n rhythm mee toe je release en zo nou. So ik wil like, die song Call Me wil ik push. Because ik voel mijn uncle van Joburg was nou daarin. Toen speel hij man zijn song van zijn vrienden en Joburg. Toen zei hij mensen, hey, is this Rema? I said, no, it's my wife's cousin. I was like, he sounds like Rema. Like, that's what type of vibe. That's quality, man. That's quality. That's what type of Afrobeat song was, man. So, voor mij, sometimes als mensen mijn songs horen, en dan denk ik voor mij, nee, kan niet zijn. Kan het als ik, zij moet het nooit doen gewoon freestyle. Van wat zijn? Van enig iets laten zien als jij. Oké. Oh. Wil ik al voorkomen, je maar laat willen. Laat voorkomen, ja. Oké. Speed up, give a little something. You know how I like it. Pick up your pace and call for me. I know you like me too. A little attitude so perfect. Come and see from my point of view. Ja, zeg het een beetje vast, maar alright. Nee, smart. Nee, come on. Smart. Hij heet het. Ja, man. Daar wil ik ook wel luisteren, Tego. Zoals nou thans. Wat ik achterkom, als ik het voorheen gepraat zou met die andere artists, ne? Muziek wordt bij je geconsumed. Die song is nou, voor een maand, als de hit. Next maand, dan is het weer voorbij. So, wat zal jij zeggen, of hoe ga jij zorgen dat wat je zo score mee, dat hij een classic blijven staan? Because wij, die song kan misschien nou die maand, dan is het hit. Voor alle TikTok maakt zo dat zij die goed al lang kopie, man. Dat is weer niks voor alle dingen staan. Als die waarde, als het maakt zo, en dan maakt het weer zo. Yes, sometimes dan komt het weer op. Gaat het weer. Maar dat is maar hoe het is in de muziek. Met innige iets. Als hij iets nou traint, hij traint nou. Ja, die hele training, ja. Van het zien ze. Because ik denk, op een heel klomp qua songs, maar niks blij niet. Als het zo, ons consumer muziek zo van lang, man. Verstaan? Maar nou, ik het nou recht tussen kijk ik nee. Wat ons kyk na ons iets. En ik praat nou van ik luister nog baie old school songs. En dat is met dan. Zoals je gezegd, ons gaan nog weer terug naar goed wat ons luisteren. Dus ons kan even nouwe song gaan van die Volva kan het weer luisteren. Yes. Het gaat baie moeilijk voor mij om een nouwe song te gaan luisteren van laatst jaar. Maar ik zal niet maken mijn song te luisteren van 10 jaar terug.
Dis hoekom is belangrik om die mense te bombardeer met musiek. So sê maar jy persoon 'n music journey ding ek like die way ek het sien. Sê ek persoon 'n music journey. Ek kan nie wat die mense nou 100 songs geniet. Die mense gaan nie al my songs luister nie. Miskien is daar een song in hy 100 songs wat kooi wat die mense gaan onthou. Push op hy song. Yes. Sien maak heeltyd video's op hy song. Because as social media is powerful. Jy sien hoe baie mense bereik. Status en fame net deur jou social media, you know. Maar nou kyk nou fun fact van Michael Jackson se video of se film wat nou uit is. En kyk hoe is almal soos hy het nou sy musiek is of like 40. Yes. Yes. Out there. En soos hierdie nuwe generasie wat ek nou by MJ luister nou na die movie. So it's crazy, maar die ding is van musiek is it's always there, it's in the atmosphere. Yeah. Ek het nou reg toe ek funny songs wat ek back in the day, die lyrics onthou ek. Ek kan nie verstaan ja. Ek kan nie verstaan maar onthou. No, it's in your spirit. Dit stiek. En meeste van dit is die meeste van dit is die melody wat stiek. Because I swear goeters. Sy onthou die ek nou nog. Sien dit jy nou nog ja. Jy ken die woorde maar die melody stak in jou kop. Yes. Dit gaan cause daai is die power van music. Yes. En like mense wat gifts het. Yes. En as hy die mense wat na weer geluister het toe ja, definitief. Boys to Men hulle met 'n Brian McKnight hulle. Come on. Smart. To McKnight. Interessant, ding nee man. Maar wat jy sê wat is jou most underrated song wat jy sê? Die song moet ek baie beter doen. Wat sal jy sê? Go best for him. Definitief. Hy is my song ja. My dogtertjie ken hy so uit 'n kop. Sy sien waar jy sê rap beats is 'n gedeelte. Sy rap like kyk daar is talent klaar. As ek kom ek weet wat of feit, maar as my dogtertjie hou van die song en hy song is al laas ja en sy sing dit nog elke dag. Dan weet ek wel of okay, miskien is daar ander mense wat ook van nou. First dan my as mense met like my neef julle by my gister hulle sing my songs ek sê okay daai kwai maar go best for him. Vir my is like 'n baie ander song. Ek voel hy song verdien meer exposure. Sien maar as hoe die mense dit mos maar nou ontvang maar ek het promote op yes. Miskien het ek gelek gas. En hy maar ongelukkige ding van independent artists. As jy nie label het wat jy gaan daar is marketing. Ja, verstaan. Op TV's, op movies. Verstaan. Het mos die influencer my. Yes. Hulle het die influencer my te doen, maar ek weet wat daar feit independent artists sukkel baie. Ja, sukkel almal hy. Jy moet alles jy moet alles jou promotions, jou registrations, alles. Dit is waar mense moet begin die culture create. Jou family is jou management team. Verstaan jy? Yes. Maar so moet al ding wat ons lyk wat ek nou alweer wat ek nou opgelet het, is dat die radio is weer in die Weskus. Soos as jou song kon gespeel op die radio elke dag, jy moet het van jou dit verstaan, maar nou, is die radio nie so, verstaan, soos, jou familie gaan net soveel na jou luister, man. Jou broer gaan net soveel keer na jou luister. Verstaan, jy man, ons in een huis. Verstaan, so ek kan nie verwag, okay, my ma se podcast, ek kyk die podcast, maar ek kan nie verwag my boom elke dag nog op my luister, my sister, verstaan. Jy moet 'n broer mense weet. So ek dink radio so missing hier by ons man, verstaan. Ek het nou die dag het ek probeer 92.3 FM luister. Ek man het ja, dit kom nie. Verstaan. Ek was wat en nou moet jy nou verstaan, en nou moet jy miskien gaan soos radio eerste rivier. Nou moet jy kyk my song na hulle toe stuur. Nou moet jy miskien kyk na Boss Radio, miskien na Master Meyer toe stuur, verstaan, because hier is nou nie radio nie, verstaan. Hier is Houtstock. Houtstock ook ja, so maar wie sê nou Houtstock gaat ook kyk was hy tipe musiek, verstaan. Maar nou en nou ja, maar dis 'n gesprek wat 'n mens moet hê. En nou hoe kom hulle uit nou sy musiek moet stuur na hulle toe? Hoe werk dit ook nog? Ook klaar die dinges platforms, ook klaar YouTube, as al die digital platforms. Maar nou hoe gaan hulle sy song kry op radio, soos Houtstock hulle. So hoe gaan jy goed op hulle stuur? Hoe werk dit? Met die radio bestuur dan Frans speel die song. Is mos local artists. Ek het al 'n paar mense gemessage. Ek het al vir EB English gemessage van KFM. Sien? Ek het hom maar as 'n vraag, as jy nou vir my hoe moet ek maak? Dan doen ek dit. E-mail ek hulle. Ek e-mail na KFM toe my songs, dan stuur ek dit. Soos al my songs wat ek nou al wil is wat obviously radio worthy is. Dan stuur ek dit. Ek het al na Joburg se radiostasies toe gestuur. Ek het al op 'n radio op weet jy wat se radio, ek kan nie lekker onthou nie man. Maar ek was op baie radiostasies, so interview met 'n radiostasie, en hulle het 'n song met my gespeel, dink ek. Ek dink ek het dit gespeel. Ja, maar was ook so 'n local radiostasie somewhere. Ek weet nie, ek kan nie nou meer lekker, maar aan die begin van die jaar gebeur. Maar radiostasies is 'n bietjie taaf om jou musiek uit te kry.
Because Het like, is 'n soos 'n klomp mense wat submit en so, hulle kies mos nou. Yes. Na die vibe wat hulle voor gaan. Sien, sekere slots. Het sekere tipe musiek wat hulle speel en sy moet obviously voldoen aan hy. So as jy net daai doen, dan Maar ek dink as jy nie 'n label het nie, ek dink hulle gaan alles meer luister na die label, as jy label wil sê iets meer artists. artists. Die label doen dit vir hulle. Yes. My artists is song, ons wil graag hê hulle moet die song speel op die radiostasie, kos hulle werk saam. Maar weer eens, waar is radio Weskus? Dus moet ik mijn radiostasie weer op te brengen, man. Ja. Op te brengen, ja. Maar ik voel dat, man, vanuit die is in die Weskus, man. Maar ik voel dat hier is genoeg om goed te doen. Verstaan? Muziek, en ik ga het weer zeggen. Ja. Dat is het ook met die podcast. Hier is genoeg voor een podcast om te beginnen. Is er genoeg mensen dat dan hier kan beginnen. Is er genoeg voor de rugby in is. Voor band en zo. Is er genoeg mensen. Is er genoeg. Alles wat is genoeg verstaan. Ons hoef je elkaar uit te gaan naar alle plekken toe, man. Ons kan hier dan krijgen, man. Verstaan? Dit nodig iemand om initiatief te vatten. Ja. Die Weskus is een eiland op zijn eigen, man. Is genoeg mensen. Allemaal combinato. Zo kom maar nog niet. Verstaan? Dan moeten we aan elkaar stad toe halen, terwijl die stad niet naartoe halen, maar ze hier komen, niks nou, kom maar alleen goed tegen op. Verstaan? Nou kan ons kwaad raken. Ons kwaad raken, because ons het die guts om te doen. Exactly. Ons kijk op elkaar. Ja. Maar dat is weet je wat, ik wil het nou zo sturen, maar hij ziet maar culture aan ons mee, bij ons brein mensen, man. Ik denk misschien, because like, bij van ons mensen willen hij moet vooraan toe gaan. Want hij is bang, hij gaat voorbij gaan. Maar dat is wat ons moet breken. En dat is met iets, sorry. Ons laat voor ons toch gewoon afzetten. Stem samen met je. Dan loop je ook aan zeggen, muziek, jij go. Yo, balazen, jij lost die muziek. Je komt zo ook nog wat gaan met jou aan. Laat zeggen, wat zeggen, dat is brownies die nou, verstaan ze. Daar gaat je niet goed mee los. Verstaan ze, because al het scarres je zien. Ik had je voel, nee man, ik wil niet sample, ik wil met show muziek, ik los die muziek. No. Maar, man te weten, zij het goud aan jou aan. Laat het diamant aan jou aan, man. Ja. Als net rof. Yes. Zij deed de verkeerde mensen om jou. Om jou, yes. Definitief. Stem zo. Ja, dus en dat is zo belangrijk. Via terug naar die podcast toe. Baie keer gekregen over die podcast het begin. Voor ons te zeggen, nee, wat maak je... Kijk wat een groot succes is. Dat je de sound, dat je weet je. Maar als ooit je geval gezegd, nee, gewoon los maar was I, nee. Verstaan ze? Kijk waar ze jullie vandaag. Exactly. Maar weer terug, jouw beste song. Mijn beste song is unreleased. Unreleased. Take Care is mijn song zijn naam. Ook had je gezegd, maar nou ook kan het niet eens. Currently uit? Ja, zo bij een paar songs. Maar ik voel Go Best Friend definitief. Als Toxic Love sogar zo'n jazzy type of vibe. Als een van mijn eerste songs wat ik uitgezet heb. Als nog niet allemaal zo'n type muziek. Als je like een old school 80s type of vibe. Nice. Maar voor mij is hij song top. Ik like hij song. Okay. Hij song en Go Best Friend. Nou kom eens naar mas isa gunsteling gedeelte toe. Sy kan nie waar voor nie. R&B moet normaal weer baie sexy is, né? Hoe skryf jy dit? Jo. Because why? Voilà, my kry sorry. Ja, nee, kom. Ek wil 'n bietjie nou honest conversation. Because why? Onthou, jy het zo, jy sê is 'n paar van dokters. So nou wil jy skryf so hoe balance nou hy. Hij is een beetje tough. Dus ik schreef in meer explicit muziek. Wat is dat? Hij is aan die begin, zien ze. Ja. Ik schreef in meer explicit muziek. Because ik heb like mensen wat kindertjes wat bij muziek luisteren. So ik moet zeker maken als alle die muziek luisteren dat het te explicit is. Ja. Dat moet nog steeds sexy klinken. Voor like groot mensen, maar het moet niet. Als R&B hoor. Als R&B is like sometimes explicit, like letterlijk als explicit. Maar ik wil niet zo'n type. Ik is het bang, ik skip voor je verkeerde indruk. Maar die kunnen ze influence, kindertjes misschien verkeerd. Ja, maar niet zo die muziek is haast. Die muziek is op je internet, zo iedereen kan het luisteren. Ja. So ik is net bang, like. Maar om het sexy te dat klinkt, ja, ik het zeker maar zo'n type demeanor. Toen ik mijn motie gaat zeggen. So, ik heb de song misschien wel, wanneer die. Ik heb wanneer die was wanneer die. Zijn vrouw was zo, hoe maak ik dat het sexy klinkt? Wanneer die. Nou, ik heb de song wat op je EP, right here. Ze dan gewoon moest. Nou, hij song. Als letterlijk hoe ik en mijn vrouw elkaar ontmoeten. Letterlijk. There's 2016 and I'm cruising downtown with my J's on. Ik heb letterlijk Jordans al gehad en mijn shades op. Letterlijk. Because ik heb het was een centra gejaagd. Come on. Net als je EP was hier. Net als je EP. Nou cruise ik in het doop af. Ik heb ooit iemand een lat uit. Ooit slingen was ook in de lat uit. Maar dan komt iemand pas nog eens kok wat zij is. Nou zit je laat. Nou. Ja. Hij was ooit praat. Ik kom in de hoopland uit man. Ik is zo goed geraakt. Oké. Maar like. Een lat is niet iemand. Een lat
Als iemand, laat als iemand. Hij was height nog man, toen we nog 16 of zo zien. Toen ik nog een light, ik was ik 20 jaar oud, height geweest. Nou ik die meisie. Ik en die meisie bij elkaar, maar niet bij elkaar zoals uit of zo. Ja. Maar like, oké, nou. A situationship. Ja, zo dan. Situationship. Nieuwe woorden. Nieuwe woorden. Kijk, nou verras je bij mij of ik nou niet van voor en wil gaan halen, man. Nou, kooi. Luister. Nou, die song, toen ik die beat hoor, was lekker old school R&B ding, man. Nou zeg ik, ja, je gaat nou een story vertellen op die ding, man. Maar ik wil het sexy laten klinken. Oké. Kooi. Nou, dat, ik imagine mezelf. Ik zal het waar. Lekker in mijn mind. Ik zet mijn headphones op. Nou, is die misschien in mic. Nou, zing ik. Nou, imagine ik mezelf zien. Ik zing nou mijn emotie. Zo. Because hij zo ik emotion aan die song en gaat zeggen. Because ik wil hij emotion, maar ik wil een tip into that. Zie nou, wat tel ik is door. Like, the year is 2016 and I'm cruising downtown on my J's on and my shades on. I got a shot in the passenger seat on my way to fetch her friends. To go back and hij had ons gevraagd. Nou, zie ik moest die emotie wat die achter mij zit, man. Nou, schreef ik maar zo, man. Toen zei ik, hey, shorty next to me, gotta go. Oei, dat gaat zijn. Die is mij. Die is like, ik ga het zien niet. Ik ga het vastmaken. Doe het maar zo. So that is actually truth wat hulle sê as a man, sy partner sien, you would know. Definitief. Daar is hoe ik like, hij song. So, als je die song hoor, als je hoort die song, klinkt ik sexy, man. Zo, dat is lekker sexy song. Het klinkt sexy. Maar dat is lekker story wat ik doe. Ik love, hoe lang is jullie nog getrouwd? 8 jaar. 8 years. Beautiful. Hy is getrouwd, wat? Hy het kinders. Yes. So, hij is nog ware liefde, hè? Daar is nog true love. Definitief. Hoe protect julle marriage in 2026? Was tough. Honest talk now. Ons is die baie goed gegaan. Maar ons is deur te kom, obviously. Sure. Maar als like, ik voel like is maar net goed wat ze moet degen. Ze moet, ja. Trials and tribulations. Maar like sometimes is zij die oorzaak van als maar like, wil ze nog steeds aangaan. Wil ze nog steeds exactly. Wil ze nog steeds, ze geloof ons was ware liefde. Exactly. Maar like, zij moet net weken en ze om bieten te doen. Zij intentional choose. So, doen net bieten, because like, zij kan niet die loop gaan oor en oor. Dan stak ze aan een loop. Ja. Zij moet kan uitkomen, want zij wil een game winnen. Exactly. Zij wordt samen ouder. En jullie kinders. Yes. So, obviously, is normal van mensen om like, die goed is te gaan. Maar like, daar is jelle toezicht. Nog social media, of wat. Dus ik zie, like, die is daar bij van die mensen gaan op social media. So, je is bij private? Ik is een bij private mens. Like, ik hou niet maar ik wil zeggen, private is hoe het moet wezen, man. Het moet zo wezen. Because like, hij is jouw persoonlijke. Ja, het moet zo wezen. Nou, like private en public, nee. Op Facebook loopt het, zo zit die. Maar nou, kan jullie zien? Ik denk, die wordt zo geen doctrinate, laat alles moet gepost worden, alles moet naar buiten is. Likes en views. Maar nou zie, hoe doen ze daar arrive op het einde van die dag? En dan schrijf je op een overal video, dan schrijf je als ons nog verkeerd. Wat het nou was klaar was zo. Ik sugarcoat dit wat ze doen en goed is. A conversation wat ik bij het met my huisgesin is like the purest moment is never captured. Want hij is authentic en real. So dit is nooit camera of wat. True. En daai is vir my die belangrikste. Because daai is memories, daai is wat jy like jy sit stil en jy think back en jy onthou wow en hoe jy gevoel het. Ek dink ons is so in 'n loop wat ons net rush for things in comparison en ja. Digital world is crazy. En is sad as jy nie gaan gesonde boundaries sit daar buite nie. En dan kom ik weer terug naar ouwens zoals die ego toen, hè. Wat songs maakt, because wij... Die kinderen vandaag doen wat hulle invat. Zoals hij een song maakt wat toxic of... Ik is vanavond op die pad en ik zei die kinderen vanavond, hij kan... Nou luister ik in die numbers kwaai. Natuurlijk ga ik het wel doen. Maar als je nog allemaal een song maakt, dus... Die brief van de brein, man, en verstaan, go best friend, moet je een vrouw eens praat, en nou wil ik maar graag, hij wat die man zong van verstaan. En ik denk dat is wel als leuk met hij muziek, met nou muziek is, because wij, niemand maakt mij hij zong van I swear, en verstaan. By the moon and the stars. I will never break your heart. Verstaan. On bended knees. Down on bended knees. Ja, maar music is een taal.
Muziek is 'n taal. Is. As ek hoor wat sy sing en sy sê vir my ek moet drugs doen. Dan ga ek drugs doen because like ek involve myself nou in IT because sê nou ek is in die club nou. Nou sing hulle miskien we popping ears, we popping malies. Nou is dit like wat? Hy vang jou. Nou is jy 18-jarige laaitie wat pas het as jy te skool het. Hy man hoor nou jy die song. Nou en hy het miskien verkeerde invringe rondom hom. Hy is miskien 'n goeie laaitie. Kom met 'n goeie huis. Nou one wrong move. Miskien verkeerde musiek. Ek moet sê ek was baie geteach waar toe ek jonger was, die my spiritual leiers in die like verkeerde musiek en obviously ek maak R&B, like secular music. Maar ons het ons eie gesprek gehad alleen. Ja. Secular music, ek doen secular music. Like ek is nie skaam om te sê, maar gospel is like obviously die genre wat almal actually vir my, in my opinie, music moet resonate daarna because die ou moet God moet die eer kry. Die center, die eer kry because hy man gee hom weer die gift. Om te kan die doen. Maar nou die enemy pervert sometimes like as ek kom hulle report drugs en hulle report klomp vrou mense en like dit is 'n normale ding. Ja. Die laities word geïnfluenced deur hy gangsterism. Gou. Almal report gangsterism. Sy word dit maar toe pa wat goed is hier. Chico hulle hier en wat is hoe die ouens mos apela mos man. En nou sê jy goed like one of die ek sê dit mos nie like om te bash die ouens wat rap oor dit. Sien jy as man dit like die ouens moet check jy die boodskap wat sy uitgee vir die mense wat die musiek luister. Dit klink kwaai, kos dit klink matso en dit klink gangster en dit klink gevaarlik ons almal. Nou ons is in die ghetto, die jongens is dog. Kan jy my hoe, hy man skiet môre iemand dood. Omdat hy voel, hy wil rap op gangster as. Hy laat die gang, hy sê hy het 'n gangster mentality because hy raak groot in 'n gangster area. Die man loop met 'n gun elke dag. Hy luister jou musiek Chico hulle en it's like that, bro. Om sy te gooi, ek is lief vir al die ouens wat die musiek doen. Sien jy, like ek respect die manne. Maar as like sometimes as die boodskap in die musiek nie like ideally. As songs, definitief hit songs. Die beste part is die boodskapie. Jy was die ouwe wat die song sang. Jy doen dit nie goed nie. Jy doen dit nie goed wat jy sê jy doen nie. Maar nou laat die jou song klink so kwaai. Die laat die glo nou vir jou nou doen dit nie goed maar jy doen dit nie goed nie. Was daar jy hele ander lewe. Jy 16 jaar oud in die tronk. Jy kon. En hy is miskien simpel, sy glo dit miskien, maar miskien het jou musiek 'n influence gehad op hy. Definitief. Op my man se mind, hy word geshape was. Pan Pacifico, jy het dit so en die man is dit Sabela. So, hy is goed wat gefight moet word. Like worry, ek het 'n project gecreate sien jy vir gangsters. Sien hy songs wat hy song het ek gestuur vir Sean Lindeboom hulle al die mense. Hy is ouens wat ex gangsters is. Sean het my nou daag 'n e-mail gestuur. Ek het julle offline wys die video waar hy man is gevaar. Was like soos ons die song wat ons gaan noem Ceasefire. Sien jy, die song gaat soos die hoeveel van my boeties moet ek nog verloor? Hoeveel van my sissies moet ek nog begrawe? Hoeveel van die mamas moet voor 'n oop graf staan en hulle hart begrawe? Hoeveel van die papas moet nog pyn dra? Hoe dit nodig? Sien hulle babies en hulle legs waar. Maak jy oop as nog nie te laat. Dat wel eens nodig het sulke songs nou. So, like soos ek het so 'n idee om like ouens wat uit daai tipe lewe uitkom. Ceslen Maasdorp, hy man is op hy songs. Ons moet dit net vir die mense gee. Nee, doen dit jy go. Daai is like soos 'n idee wat ek het met my musiek. Nee, doen dit jy go. Ek voel dit like musiek is baie powerful. Musiek is baie powerful. Ons moet regte boodskap oordra. True. En likes all eigen nasie gebruik van. Maar al is dan ouens musiek van oorsee. Vir ons hy almal so 'n fictional movie. Nou as ek nou iets oor Tupac of op Biggie of so goeders, né? Maar my ding is die ek love hip hop, ek hou van hip hop, ek love hip hop musiek. But currently ne, as ek op hy mind van ek sien mos nou hoe ons beleid is mekaar doodmaak. Nou, so ek gaan nie meer sulke musiek entertain nie. Jy wat 'n rapper wat sulke musiek maak. Want hy is ook die oorsaak. En ek gaan nie. Dis deel van die probleem. Ek gaan nie skaam of bang wees sê hy is die oorsaak van sy rap, soos hy sê dit kom seker goed maar jy self doen dit man. As hy dit wat doen dit en sê as dit fyn doen dit dan maar jy kan is ander lei om dit goed te doen. En nou wil hulle op die einde van die song nou wil hulle iets positief sê maar dit nou klaar hy song was 'n bella ook van 21 promo paying soos op die einde sing die song mooi maar die leiers sien hy raak man. Hulle die eerste gedeelte van die song as in hulle kop en klaar. Daai wat hulle change op die Twitter. Maar dat hy positief boodskap stuur, die leiers stuur daar aan nie verstaan. En as man like dit so. Ja, ek is my ding was ek entertain nie my goed man. 21 promo en ping ek is baie lief vir hy man. Maar kyk
Hulle het mos daar obviously 'n sekere demeanor wat hulle in musiek en Ja. hulle is nie noodwendig sulke tipe mense nie. Sien jy maar. Hulle is nie. Like verstaan jy? Wat dis 'n gesprek wat ons like ek het niks probleme met die ouens in musiek because ek luister mos nou sometimes hulle musiek maar vir my is dit like soos die boodskap in die musiek as jy sometimes kwai nie. Van wie maak jy musiek dan ja? Verstaan jy? Maar Sabela, die way jy wat gechange het, like die way jy wat later gaan change. Is briljant. Is briljant maar en maar die einde moet eers dan wees. Mense wat dit so gaat vat. Hulle het miskien 'n doffer intensie met die song. Ja, hulle het 'n doffer intensie gehad, maar die laaste is die eerste paar gedeelte van die song het hulle gevat. Hulle ging nie om waar die ding change en sê ons moet saam staan as 'n nasie. Hallo. Van jy worry. Weet jy hoe baie impak het 21 promo en Pink. Like glo my as hulle nou 'n motivational song maak. Like in hulle styl. Almal gaan dit as 'n hit song. Ja. Hulle twee het daai talent. Hulle het daai demeanor. Ek hoop hulle sal dit hoor en dalk 'n positive song maak want dit is wat ons nou nodig het. Nee, goed, nou alles as dit kom by art in 'n rap alles on top, né? Alles smart ja, maar soos ek sê ongelukkig man kan nie meer. Ons verloor te veel uit sy buite kan. En gang violence. I like die dood skiet en sal dan naby net. Ek gesê ek hoor ja. Vir my was dit so like en mense wat daai like when ek het like daai het stuur ek 'n boodskap like what is happening? So sad. Sommige dinge dat by jou na vir ons begin met of vir Mamasbury. Mamasbury. So hoe moet ek nou 'n naam luister wat sy praat van 'n Glock en goed dan moet ek nou myself dan moet ek nou by number 9 like die number kos ek nee man, ek kan nie na so 'n song luister because die dinge effek nou met my elke dag man. Is real time is regte lewens, dit is jong laities. En as net pyn betrokke by dit. Ja. Net pyn en sonde is al net pyn en sonde. Sure. Ja, maar ons is dankbaar dat man nou artists soos jy het jy wat musiek positief maak en yes, dat kom artists jy nodig is in die industrie om daai creativity aan die ander kant weer uit te bring en alle musiek te maak man, né? So dankie van ons kant af jy man. Ja, baie dankie. Ek het gemaak vir ons met podcast. Maar eet jy 'n podcast vir ons? Voor ons klaar maak. Podcast. Yes. Voor het jy go, laat gaan die mam nog terug aan die koude. Maar ja, so jy sê die was 'n baie nice podcast ons like ek voel like die is nodig om te praat like en ek voel maybe next time as hulle my weer nooi. Kan ons miskien praat oor gangsterism. No, definitely. Maybe as iemand wat kan 'n bietjie inspiration vat van wat ek sal like praat oor, you know. Vooral normally gang violence, sing nog lys, miskien ek gaan kyk wie voor ons, maar ek ons moet iemand kry, maar ek soek iemand wat ek weet. Expert. Hy is klaar met dit, ek wil nog hy moet gelyk is want hy is nog tyd saam met sulke goed. Ek wil nie hy moet 'n rookie wie van hy nog saam betrokke nie. Ek soek iemand wat completely different is. Ja, ek wil nog change wil maak. Ja, wat regtig. Aan die gemeenskap. Ek wil hy oor sal rond gaan by die skole, miskien iemand so hy miskien kry. Maar ons het nie meer sulke goed nie. Maar die mense na die skole toe gaan. Ja, ook met die Kaap uit. Nou ons mense. Nou ja. Hy ook met die Kaap uit, maar dan sulke mense hier. Dis met ding my bro. Okay, guys, so die motivation vir die nuwe week, dit kom uit Isaiah 30 verse 18. God's plan is worth the wait. So soms moet 'n mens maar 'n bietjie geduldig wees en verstaan hoekom 'n mens moet wag. Yes. Daar is 'n rede vir daai wag. So laat daai vir ons die week dra. Dis die moeite werd om te wag. Ja, baie goeie boodskap. Ek dink soos Diego sê, hy's nou derde jaar in musiek, tweede jaar. Eerste jaar in musiek. Ek het laas jaar Februarie maand. So weer officially teruggekom. Nou ek was nog nooit like in like musiek gewees. Ek kon dit ek het laas jaar vir die eerste keer was ek gaan nou musiek maak en dan gaan ek dat die mense hoor wat 'n musiek ek maak. Yes, like wow. Moes op so man King B om te help. Please. Ja. Yes. Sê ook reg. Toe maak Fab beats vir my. Van die Kaap. En toe skryf ons 'n song aan my ma se hokker agter. Ek en King B. Ons het so 'n hokker agter. We recorded that song in die hokker. Studio. Like that. Humble beginnings. En record alles. Soos hy New York toe gaan, hy was eerste hier. Sê net. En as jy al 'n ding wat ek ook maar wat ek ook nog in sukkel of wat ons sukkel is ons kan liewer aan die artists nou because so dat die artists groot is, maar hulle nie kon ons nou hulle Kaap toe gaan, verstaan? So ons kry hulle hier. So as julle op is as julle was eerste hierso. Ons kry maar nou voor hulle op as nou goed naam as jy gaan nee, lot jy kan nou kom man. Betaal. Maar dit is voor yes. Heeltemal.
Zoals jy die episode. Ja. Maar ja, soos die boodskap sê jy gou, op God se tyd man, moenie haastig as hè. Definitief. Moenie druk op jouself sit hè. Kyk jouself met jou peers. En dan kyk jy jou jare soos jy hom meer gesê het soos jy kan nie na alle podcast kyk hè. En dan weg die selle tipe vrugte en gepluk het ja. Dit is miskien al 20 jaar aan die keiman. Ek is nou 3 jaar, ons nou 3 jaar nou begin. So ek kan nie verwag hy sal op ek my sal gepluk. So is dis so die selle jou musiek mee maar moenie kry jou eie ritme. Jy weet okay, ek op my tyd, ek op my timeline. My tweede derde jaar. Miskien hierna 5 jaar dan sê okay nee man. Ek sal bietjie met druk nou. Ek moet bietjie groei sien. Ek sal bietjie met ek sal nou miskien met 4 musiek vir mekaar drop na EP bestaan. Nou kan jy bietjie druk sit maar eers jy is op die regte plek bro. Jy musiek jou pace op die regte movement. Jy maak genoeg waves op buite kan so moenie worry nie, jy is op die regte tyd. En die waves gaan nog kom. Yes. God se tyd is perfek. Jy is op God se tydlyn. Nee, onthou jy is op alle mense op God se tydlyn en jy beweeg met God verstaan. So daai al wat ek kan sê van my kant af so hou so aan met die goeie dinge. Ja, baie dankie. Hou so aan met die goeie dinge. En ek weet daar nog baie meer dinge in store vir jou. Verstaan? Definitief. Yes. Jy het nou 'n nuwe fan bygekry. Kom maar. Welcome to the team. Ja, so ek sê, luister sy musiek. Smart. Ek like sy musiek. En ja, die buite geraas blok uit man. Ja, definitief. Ek kan nie meer fokus op distractions jy moet so tipe visie yes focus al sê hulle wat van jou jy moet worry jy kap aan man like die mense op social media praat mos baie man like social media word later aan 'n bullying platform because like as jy opmaak like die mense bully mekaar like letterlik dis is like ek vir jou bully in regte lewe as jy my hier nie is nou cyberbully maar dit wys hoe baie bitter mense ons hier as ek involve myself met beef en ek het beef met een barasie back in the day sien jy maar hy gepraat oor my kinders. Hy is ook nog wat dag getroud en hy het ook 'n kind. Hy is in dieselfde boot as ek is maar hy het my gebesig met ek told of dans met my kinders. Ek doen nou told maar ons dans was man sien. Ek het my kinders dans op TikTok eendag. En as niks fout daarmee nie. It's like that. It's like so jy was net in 'n posisie om te verstaan wat ek doen nie. Nou as jy in 'n posisie om te doen. Kwaai, nou kan ons twee resonate met mekaar. Ons kan nou dieselfde taal praat. Nou verstaan jy kan ook dans met jou kinders en TikTok maar. Because sy doen dit vir jou kinders. Verstaan? Block your noise. Yes, en as hy bijvoorbeeld so hy nou wil ek was al in dit was jy ook en ek gaan my nou op want ek kan nou 'n backlist van mense wat sê ek kan nie dans met kinders sê. En nou sien sy miskien nou wat op paar jaar maar hy nou op TikTok maar sy kinders sê joh, alle daai jy moet gesê ek moet nie verstaan nie. So ja, so dat mense afsit man. Dat mense afsit die koers as jy beter te pad met bala. Hey, like social media ek involve myself like met sulke goed mee. Ek was soos ek sê ek is 'n baie vocal persoon. Gee my opinie. Ek staan op by dit because ek is goed gemaak. Like ek dis respek vir jou of miskien wat jy glo of so. Maar like verstaan nou my. En wat dan nodig man? Ons het nodig. Ons het oor kan staan. Wat kan staan op hulle punte man. Ek dink dis wel 'n man so daai idees dat man wat staan op hulle punte. Mense harmonika lewe met mekaar. Ek verstaan weer. Ja. Sien jy? Dis baie belangrik. Jy is 'n Messi fan en so Ronaldo fan. Hoekom ek kan verstaan jy? Ronaldo is bitter as Messi maar begin jy man. Maar ja, jy kom man. Baie dankie nee. Vir die episode. Guys, asseblief man hè. Ek vra wie julle met blou oë gaan stream met ons songs op Spotify, YouTube. Gaan follow die man op iTunes. Ja, Apple Music. As quality musiek, né? Ek gaan nie dit sê omdat hy sê ek luister sy musiek. Hy kan kyk op sy dinge op sy YouTube, hy kan kyk op sy Spotify, dis nou. TikTok. Ek luister sy musiek, ek sê TikTok so gaan sy en sy sound, so ek love jou musiek vir my. Ek like dit man. Because hy het hier space ons daar is reg nou sulke tipe artists by te kan te bestaan. Ons het dus normale R&B ouens maar so daar spreek vir ons julle wat regtig quality musiek maak man, né? Dankie vriend. So baie dankie man, jy man, né? Episode 83 van die Vermaak en Praat podcast.